Nou, we gaan de winkels langs de sluis en de mensen die de deur open hebben staan terwijl de verwarming binnen brandt. Dat is allemaal energieverspilling, dus we willen die mensen een bordje geven. Waarop staat dat ze gewoon open zijn terwijl de deur dicht is. En we hopen dat ze daar dan mee willen werken. En als de deur al open staat, of als de deur al dicht is en verwarming staat aan, dan geven we ze een pluim. Dat ze het goed doen. En dat gaan we nu even doen. Deze winkel heeft de deuren wel gesloten. Hallo. Wij zijn de Groene Jongeren van Sluis en we zagen dat u de deur dicht had. Dus wij willen u daarom een dikke pluim geven. Dankjewel. Alsjeblieft. Merci. En nog een bordje van op de deur, zodat de mensen kunnen zien dat u open bent terwijl de deuren dicht zijn. Oké. Alsjeblieft. Zullen we ophangen? Alsjeblieft. Merci, dankjewel. Succes nog. Dankjewel. Nou, dan ga ik u een dikke pluim geven, omdat u de deur al gesloten heeft. En een bordje wat u eraan kan hangen. Oké. Alsjeblieft. Dankjewel. We gaan hier even een dikke pluim verzorgen, want hier heeft de deur al dicht. Dat de winkel gewoon open is, zeg maar. Ja. Dus als u bereid bent om mee te werken, om met uw baas te overleggen, dan wil ik u dit bordje geven. Ja, dank u. Alsjeblieft. Gaan we zeker doen. En dan krijgt u er nog een Super. bordje bij. En dan krijgt u een pluim omdat u mee wilt werken. Ah, lief. Alsjeblieft. Oké, doei. Dank u wel. Ja, het gaat echt keigoed. Nou, alsjeblieft, een bordje. En een dikke pluim, omdat u meewerkt. Nou Stefan, jij zit ook bij ons in het team. Ja, Maar wat vind jij van deze actie? best een goed initiatief. Je laat in ieder geval natuurlijk de mensen weten dat de deur dicht moet wanneer het voor energie te besparen. Ja. Ik vind het wel een leuke actie. Arm konijntje. Ik wil u een pluim geven omdat de deur dicht is. En ik heb nog een bordje. Shit. Die op de deur kan hangen omdat het open is. Ja, dank u wel. Alsjeblieft. En alsjeblieft. Dank u wel. Hallo collega. Hoi. Ah, goed ging wel gewoon nu wel dus, hè? Filmen.